Dat hij zeer betrokken is in de samenleving vloeit voort uit zijn liefde voor Suriname. Vrijwillig assisteren bij COVID-vaccinatie, sport stimuleren. Slechts een tipje van de bijdrage die Conrad Issa, de CEO van Lucky Store, levert aan de ontwikkeling van Suriname. Ten aanzien van een vaderlandsliefde en de bedrijfsvoering bij Lucky Store gaat dit helemaal terug eigenlijk naar onze vader, Nasser Issa, die eigenlijk vanaf jongs af erg veel betrokken was in de sport, voetbal. En mijn oudere broer Maurice en ik hebben dus het hele sportcultuur en die betrokkenheid in de gemeenschap hebben we eigenlijk voortgezet met sport. De jonge ondernemers die opkomen en even te focussen op de verschrikkelijke, moeilijke economische crisis die we nu hebben, gepaardgaande met dus de COVID-pandemie, wil ik ten eerste stellen dat ik het persoonlijk als Surinamer verschrikkelijk jammer vind dat dit eigenlijk de 4e keer is dat Suriname door zo'n onnodige crisis moet gaan. En dat komt steeds doordat wij als volk de verkeerde leiders kiezen. We hebben een team hier bij Lucky Store, onze groep. We hebben een team, we hebben elkaar door dik en dun ondersteund. En daar wil ik een voorbeeld geven. En mensen, neem dat mee. Samen zijn wij sterker. Op een gegeven moment bij Lucky Store, bij de crisis van 2016, bij de crisis van nu, 1920, waren wij op het punt om over te gaan naar massa-ontslagen. Daar praten we over 35, 50 mensen. We hebben met elkaar gezeten als groep en we hebben gezegd we gaan met elkaar door. We gaan de moeilijke tijden samen doorheen, ja, en we komen er bovenop. U gaat zeggen, ja, makkelijk voor u om dat te zeggen, meneer Issa, want andere mensen verkeren in heel andere situaties. Nou, let u erop mensen, ja, wij geloven ook erin dat er een sociaal vangnet moet komen, dat de mensen die in de meest precaire situaties verkeren, dat die opgevangen moeten worden. Maar er is een meerderheid van de mensen die jong, energiek, fit zijn. Vermors je tijd niet op de hoeken van straten. Ga geen bier drinken bij de Chinees. Ga sporten, ga studeren. Maak er wat van, ga iets planten. Overbrug deze periode door zelfwerkzaamheid, studie, zelfverbetering. Op een positieve noot, ik denk dat we nog een moeilijke 6 tot 12 maanden voor de boeg hebben. Erg moeilijk, en dan praat ik niet alleen over het bedrijfsleven. Ik praat ook over de gezinnen met een vast salaris. Ik denk dat het echt moeilijk wordt. Noem het het intreden van het herstelplan. Maar ik denk dat we 2022 echt een vooruitgang zullen zien voor onze hele bevolking.